Goedenavond, welkom bij Lubach. Mijn naam is Arjen. Wat een lekker weer was het, of niet? Ja, toch? Hebben jullie ervan genoten? Ik niet. Ik zat de hele dag binnen. Anderen gingen wel lekker naar buiten. Nou, die zullen daar vast van hebben genoten. Lekker weer, hè? Heerlijk weer. Het is wel warm en die trui. Ja, het is ook nooit goed. Oké, doen we morgen weer regen. Wie ook de hele dag binnen zat, dat was Rob Jetten. Die maakte zijn officiële debatdebuut als minister-president en moest de plannen van zijn kabinet verdedigen. Nou, het begon om 10:30 vanochtend. Arjen Noorlander stond mooi op tijd klaar. Arjen, goedemorgen. Hallo? Arjen, wakker worden. Arjen. Oh, wacht, hij heet natuurlijk Arjan. Sorry, Arjan, goedemorgen. Goedemorgen. Ja, goedemorgen. Oké. Vertel verder. Het debat over de regeringsverklaring gaat beginnen. Het eerste debat van premier Rutte, die inmiddels nu officieel premier is. Wat? Premier Rutte? Ik wist het, hij gaat nooit weg! Nou, dat is een vergissing. Maar oké, toen kon het debat beginnen. Maar Kamervoorzitter Tom van Kampen blijkt eerst nog een hele warming-up te doen. Hier, moet je kijken. Zo, een beetje lekker zwaaien, zo, met de hamer. Even oefenslaan. Zo, een beetje lekker de polsen losmaken, zo. Zwaai, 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 zwaai. Zwaai, zwaai, zwaai. Weet je wat? Ik kreeg ook een beetje maestro-vibes. Toch? Hoe zou dat klinken dan? Nou, na een half uur was Van Kampen opgewarmd en mocht iedereen vertellen wat hij van de kabinetsplannen vond. En ik was vooral benieuwd naar Mona Keizer. Want die is net in haar eentje afgesplitst van de BBB. Mona Keizer komt natuurlijk ook voor het eerst in haar nieuwe rol. Mogelijk al in actie? Mogelijk al in actie. Ze moet ook even formeel worden aangekondigd dat zij zich heeft afgesplitst vandaag in de Kamer. Ja, dan kan ze al het podium op als de groep Keizer. Ja, de groep Keizer. Nu maar hopen voor haar dat ze bij de groep Keizer wel tot leider wordt gekozen. Toch? En de nieuwe leider van groep Keizer is Groep. Nou, ik zat er klaar voor, maar helaas, groep Keizer deed vandaag toch niet mee aan het debat. Misschien had groep Keizer net een teambuildingsuitje, toch? Toch belangrijk om elkaar goed te leren kennen, hè, in zo'n nieuwe partij. Misschien zijn ze wel gaan paintballen. Eén iemand in zo'n konijnenpak of een trustfall. Toch? Oké, jongens, daar kom ik. Nou, Jette die mocht de regeringsverklaring voorlezen. En hij is premier van een minderheidskabinet. Dus ze hebben de oppositie nodig. En als je heel goed naar Jette luisterde, dan kon je dat ook wel een beetje horen. En we willen een kabinet zijn van samenwerking. Een kabinet van samenwerking. Samenwerking. We moeten samenwerken. Samen. En ook hier is samen het toverwoord. Ja, echt, ja? Is dat het toverwoord? Huh? Samen? Holy shit. Oh, het is echt een toverwoord. Oké. Nou, na Jette kwamen de fractievoorzitters aan het woord. En Jan Paternotte had een belangrijke mededeling. Voorzitter, laat ik hier meteen een dienstmededeling aan toevoegen. Want u heeft dit debat ingepland op mijn verjaardag. Maar... Van harte gefeliciteerd, meneer Paternotte. 26 februari, ja, dat is dan dus morgen, maar... Ja, Jan Paternotte is dus niet vandaag, maar morgen jarig. Nou, dan gaat het debat verder. Maar het kwaad was al geschied. Het woord jarig was gevallen en niet veel later... Voorzitter, dank u wel. Allereerst felicitaties voor de verjaardag van de heer Paternotte. Ja, voorzitter, felicitaties aan de heer Paternotte met zijn verjaardag. Hij is morgen jarig. Maar het ging maar door. Ik zou de heer Paternotte om te beginnen willen feliciteren met zijn verjaardag. Het trieste is dat de rest van Nederland nog lang niet jarig is. Nee, maar Paternotte is dus ook niet jarig. Het debat ging vandaag niet alleen over de verjaardag van Jan Paternotte. Het ging ook over de vrijheidsbijdrage. Die is bedacht door Henry Bontebal van het CDA. Stond ook in zijn verkiezingsprogramma. En het idee was, het is oorlog. Er moet veel meer geld naar defensie. En daarvoor vragen we van iedere Nederlander een bijdrage. Oftewel, een vrijheidsbijdrage. Al noemde de oppositie het vandaag liever anders. Maar ook bijvoorbeeld over die vrijheidsbijdrage, die Bontebalbelasting. Door die verhoging van de belastingen, die Trump-tax. Ja. Bontebalbelasting, Trump-tax, Poetin-poen, Hitlerheffing. Ze waren niet enthousiast.
En dat snap ik wel, want er zijn een paar dingen heel erg stom aan die vrijheidsbijdrage. Kijk, in het CDA-plan stond heel duidelijk dat die bijdrage evenredig naar draagkracht zou zijn. Dus lage inkomens hoeven minder te betalen. Maar wat blijkt nou? Sneaky belastingverhoging raakt lage en middeninkomens het hardst. Rijken worden gespaard. Dat is echt waar, hier moet je kijken. Iemand die €40.000 verdient, bijvoorbeeld een vuilnisophaler, die gaat zo'n €362 extra per jaar moeten betalen. Als iemand iets meer verdient, bijvoorbeeld €50.000, een verpleegkundige, die gaat €370 betalen. En dan komt het rare. Want als we dan gaan kijken naar iemand die meer dan €145.000 verdient, bijvoorbeeld een minister, die gaat maar €333 betalen. Wow, ik snap wel waarom die minister zo hard staat te lachen, toch? Zoiets, denk ik. Moet je kijken hoeveel het scheelt. Op verzoek van Eén Vandaag berekende vakbond FNV het effect van de vrijheidsbijdrage. En dan blijkt dat hoe hoger je inkomen is, je daar steeds minder van merkt. Ja, iemand met een laag inkomen betaalt relatief tot wel 4 keer zoveel als iemand met een hoog inkomen. Dus die vrijheidsbijdrage is heel oneerlijk, maar het is dus ook sneaky. Want in plaats van gewoon de inkomstenbelastingen een beetje te verhogen, hebben ze het heel ingewikkeld gemaakt. Het is bijna niet te snappen. Kijk, bij Tijd voor Max zat een speciale uitleg-econoom om erover te vertellen. Ik kende die term niet, uitleg-econoom. Blijkbaar heb je ook economen die het vertikken om dingen uit te leggen. Maar nou, laten we eens even kijken of hij het een beetje begrijpelijk kan overbrengen. De zogenoemde vrijheidsbijdrage. Ze verstoppen het een beetje in het belastingstelsel door hou je even vast, een aanpassing van de tabelcorrectiefactoren. Ze veranderen eigenlijk de schijfgrenzen een beetje en ze laten een aantal heffingskortingen wat langzamer afbouwen. Dat is een hoop techniek. En maar door die techniek komt eigenlijk de rekening vooral bij mensen met een middeninkomen terecht. Ja. Je ziet de rest van die tafel echt denken van, moest ik nou nog wasmiddel of wasverzachter halen? Maar ik snap ze wel, want het is ook heel ingewikkeld. En ik heb geen uitleg-economie gestudeerd, maar hoe ik het begrijp, zit het zo. Die vrijheidsbijdrage die gaan we betalen via de inkomstenbelasting. Nou, dan zou je denken, verhoog gewoon voor iedereen het belastingtarief. Dat is niet leuk, maar dan weet iedereen wel waar hij aan toe is. Maar wat doet de coalitie? Die verhogen niet de tarieven, maar in plaats daarvan laten ze de jaarlijkse indexatie van de schijfgrenzen en de heffingskortingen deels achterwege, wat ervoor zorgt dat de lagere inkomens bij een loonindexatie versneld in een hogere belastingschijf terechtkomen, minder heffingskorting krijgen en daardoor aan koopkrachtgroei inleveren. Snap je? Oh nee, shit, ik was deze natuurlijk vergeten. Wacht. Ja, dit is beter. Ja, dit had gemoeten. Sorry. Maar oké, dit is dus oneerlijk en bijna niet te snappen. En wat ook stom is, de bijdrage die de burgers moeten betalen, die komt dus uit de inkomstenbelasting. Niet bij de vermogens, maar bij de werkenden. En daar had ook Jesse Klaver kritiek op. Wat is hier progressief aan, zeg ik tegen D66? Wat is hier christendemocratisch aan, zeg ik tegen het CDA? Ja. En het leuk was, voor de VVD had hij geen vraag. Want de VVD vindt dit plan natuurlijk prachtig. En misschien nog wel het stomste, ze ownen dit plan niet. Ze liegen er ook gewoon over. Dit is VVD-Kamerlid Bente Bekker. Dan denk ik inderdaad dat wat we van mensen vragen en van bedrijven vragen, dat relatief heel beperkt is gebleven. Dat het bovendien ook gebeurt op een manier dat je van iedereen een eerlijke bijdrage vraagt. In iedere inkomensgroep vragen we relatief hetzelfde. Nee, dat is dus niet relatief hetzelfde. Dit is absolute bullshit. En ik vind dit zo raar. Bijna iedereen is het eens met die vrijheidsbijdrage. We snappen allemaal dat er extra geld naar Defensie moet. Maar in plaats van er open over te zijn en het eerlijk te verdelen, komen ze nu met een schimmige constructie die vooral gunstig is voor de rijken. En nu is die vrijheidsbijdrage geen bontebalbelasting. Het is geen Trump-tax. Het is een rijkenreductie. Een kapitaalkorting. Een arbeidsafstraffing. Maar vooral een kutplan. En nee, dat allitereert niet, maar dat is het wel. En daar zijn we het wel over eens. Samen. Fuck. Okay.